Emma. Hoi, ik ben Saskia. Hoi, ik ben Emma. Hoi, fijn dat je er bent. Ja, ik heb al een kopje thee voor je klaar. Dat was wel lekker, hè? Ja, dat was wel lekker. Ja. Oké, dat is fijn. Nou, wat hebben jullie zin in vandaag? Ja, een beetje spannend. Ik was hier nog niet eerder geweest. Oh, kon je het wel vinden? Ja, een beetje. Oké, dat is niet spannend, dan kan je echt. Ik ken hier iemand hier en andere dingen. Ik weet niet zo goed eigenlijk. Ik vind het wel lastig. Wat wil je graag van vandaag? Nou ja, mijn begeleider van thuis had wel een beetje uitgelegd. Okay. Ik had een beetje uitleg gekregen en dat ik zelf wel wat kon vertellen. Dat ik zeg, zou ik wel graag doen. Nou, wil je beginnen? Of wil je nog wat van mij weten? Nou, weet ik niet. Nou, begin maar vast. En als ik dan, zouden ze dan afspreken dat ik gewoon soms een keer vragen stel en komt het wel goed. Ja, wil je beginnen? Ja, nou ja, ik was hier gekomen dat mijn begeleider van Amsterdam, die, het leek wel goed om, om hierheen te gaan, om wat meer dingen te leren. Oké. Ik wist niet zo goed eigenlijk precies wat ik allemaal kan doen hier, maar meer om te leren om zelf te wonen. Ja, dat vind ik wel goed. Ja. Nou ja, omdat het thuis niet altijd even goed gaat. Oké. Nou, dacht ik dat ik nog wel goed kan leren. Ik vind mama eigenlijk ook wel. Oké. En wat wil je zelf graag nog leren? Was of zo, of met geld. Ik heb ook niet echt heel veel geld. Oké. Dat vind ik wel lastig. Dat zijn wel mooie dingen die je zegt. Want in het trainingscentrum dan kun je dus ook dat soort dingen, dan wordt wel geleerd. Dan kun je wel mee oefenen, zeg maar. Dus, je ziet het zelf wel zitten en je moeder zegt. Je zegt dat ik je moeder wel ziet zitten. Ja, nou, ik vind eigenlijk dat ik nog niet zo heel veel kan. Maar dat vind ik ook wel een beetje lastig. Oké, wat vind je lastig dan? Nou, als ik thuis wat wil doen of zo, dan zegt ze dat ik het niet kan. En dan loop ik er maar even weg. Want ik heb er wel geen zin in gezeur. Mm-hmm. Ja, daardoor lijkt me net of ik niet kan. Dus ik zeg wel maar altijd, je doet hier nog niks. En dan doe je straks ook allemaal dingen. Dan kun je vast dan doen. Mm-hmm. Want dan ga ik wel op mijn kamer zitten. En dan gaan we mijn broertje ook nog heel druk doen. Dat vind ik helemaal niet leuk. Dus ga ik maar een beetje op mijn kamer zitten. Mm-hmm. En straks kan ik het hier ook doen. Ja. Lastig dat het zo gaat. Ja, dat vind ik niet leuk. Want papa is dan niet vaak. Nee, wat doet je vader? Nou, die is vrachtwagenchauffeur. Oké. Ja. Maar ja, dat vind ik wel jammer. Ja? Dat vind ik wel jammer. Oh. Ik kan alles wel goed met het kabaan. In ieder geval, als ik dan zo terugtrek, dan komt hij wel vaak even op mijn kamer. Dan komt het altijd naar de hand. Oké. En mama die vindt het wel dat ik me aangesteld heb, dat ik niks kan. Ja. Ik vind het wel lastig. Ja. En ik snap wel dat je dat lastig vindt. Ja. Maar zit je nog op school? Ja. Oké, wat voor school doe je? Mijn thuisschool. Oké. Ja. En wat leer je daar aan? Ja, af en toe een beetje koken. Ik doe dat meer zorg in. Oké. Maar ik vind techniek niet leuk, hè. Oké. Maar een beetje koken, af en toe. Dat is goed. Ja. Dat vind ik ook wel leuk. Ja. En wat doe je nog meer dan koken? Af en toe moeten we wel zo'n boodschapje halen, ook voor het koken natuurlijk. Ja. En verder hebben we ook wel soms wat theorie lezen, dat vind ik wel minder leuk. Oké. Dat is de praktijk echt. Ja, dat vind ik wel. Doe je dan ook een soort huishouding aan of zo? Ja. Hoe zie ik dat voor me? Oké. Ja, een beetje wel. Maar niet alles natuurlijk, want je wel op school. Ja. Maar we proberen wel een beetje dat soort dingen te leren. Ik heb wel een leuke juf ook gedaan. Dat is wel fijn. Wat kun je verder dan? Oké. Ja. Ik vind dat ik dingen mag proberen. Ik ga het een keer wat minder goed met koken. Kijk, thuis zegt mama altijd dat ik dat niet kan. Ik voel me altijd niet zo fijn. Ik ga weer terug op mijn kamer. Het lijkt net of ik niks kan. En daar mag ik gewoon proberen. Oké. En dan af en toe helpt ze me daar. Dan vind ik wel weer handig. Ja. Dan kan ik weer verder komen. Nou, wat knap dat je zo opstelt. Dat je gewoon de dingen gaat proberen. Ja. En ook hulp aanvaardt dan? Ja, maar thuis doe ik dat moeilijk. Thuis loop ik altijd voor. Ja. En waarom denk je dat het dan op school wel lukt en dat het thuis moeilijker gaat? Ik weet niet. Kan het gewoon op school? Ja. Op
op school, maar ik vind het wel leuk hier. Ja. En thuis doet mama gewoon heel vaak. Mm-hmm. En het broertje is dan heel druk. Ja. Ik kan niet goed tegen, ze lopen wel weer weg. Ja, lastig zeg, dat het zo gaat thuis. Ik kan niet kunnen. Nee. Maar daarom vind ik dit ook wel een beetje spannend. Ja. Ik denk dat dit dan wel iets heel moois is wat... Want je wil ook graag op jezelf. Ja. Ja. Ja, maar ik weet dus niet of dat wel kan. Ja, want daar kan dus ook niet zoveel als ik kan. Nee, bij ons begin je ook. Het is maar net wat je graag wil leren. Want wat jou helpt om in de toekomst verder te gaan. Zodat je uiteindelijk op jezelf kan of ook nog begeleid zelfstandig kan worden. Ja. Want, hoe zie je het voor je dan als je dan bij ons komt? Hoor. Heb je al enig idee? Heb je al een beeld ervan? Of? Ja, dat ik af en toe mag kopen of zo. Maar goed, ik weet echt niet. Zou ik wel helemaal niet geholpen? Of, dat kan ik echt niet doen. Wat zou je dan graag willen? Nou, dat mensen om me heen zijn. Oké. En die me wel helpen. Ja. Maar dat is dan heel mooi, dat zo'n kamer erin zit. Er zijn ook deze begeleiding aanwezig, die is er ook. Maar en die wil jou dingen leren. En dat zul je ook inderdaad zelf moeten proberen. Het is wel mooi dat je dat op school ook al gewoon doet. En je weet dus dat als je hulp kan vragen, als je dat vraagt, dat je ook gewoon geholpen kan worden. Ja, maar als ik mensen om niet zo goed krijg, vind ik dat wel. Ja. Want de juf kan ik al heel lang natuurlijk. Ja. Hier ken ik niemand. Ja. Dat vind ik ook wel eens spannend. Ja. Maar dat zou dus ook wel iets kunnen zijn waar je bij kunnen helpen. Dat klinkt een beetje gek, maar helpen bij het hulpvragen. Ja. Als je dat wil leren, dan zou dat allemaal kunnen. Ja. En wel knap dat je dat gewoon aangeeft, dat je dat moeilijk vindt. Want dan kunnen wij daar wel rekening mee houden. Ja, dat is echt. Daar heb ik ook heel vaak ook met mijn andere mensen begeleiden. Omdat die. Nou ja. Thuis was ziet dat het thuis niet altijd goed gaat. Mm-hmm. En, die zegt misschien dat ik wel meer zou kunnen, maar mm-hmm. Dat ik thuis ga ik elke keer dus over dingen nadenken op mijn kamer, dan loop ik me van weg. Ja. Dan kan ik soms wel met haar over praten. Oké. Okay. Maar ja, dat is altijd nog meer mama die naast zit, dat ik het niet kan. Dat ik me aanstel en dat ik gewoon meer moet doen, maar dat lukt me dan. Nee. Ik vond er allemaal fijn dat ze het met mij hebben gehad. Dat dan misschien dit wel goed kan. Ja. Dat ik toch wel dingen kan leren. En dat vind ik wel spannend. Ja. Nou, maar dat is het ook wel. Ik kan wel zeggen, nou, je hoeft je helemaal niet. Maar het is toch wat nieuws en het is altijd spannend. Maar wij zijn wel altijd voor jou. De begeleiding is toch gewoon voor jou. En je kan je helpen bij dingen. Ja. En natuurlijk, jij moet het allemaal wel gaan doen, maar je kan altijd hulp vragen. Wanneer je dat wil. Ja. Ja. Nu heb je het een beetje gehad over wat je graag zou willen hier. Want je hebt aangegeven dat je wel beter met geld zou willen leren omgaan. En dat je wel eens wil leren koken. Maar ook dat je het dan lastig vindt om hulp te vragen. Ja, omdat het thuis niet altijd even goed gaat samen met je moeder om dat te doen. En heb je nog wanneer het thuis niet goed gaat, mensen om je heen of vrienden of iemand anders waar je wel eens heen gaat? Nou, vaak als mijn vader een weekend er is, dan mag ik op zich al mijn vader opschieten. Maar ja, die is ook bij mijn moeder, dus. En voor de rest, ja, soms ga ik nog wel een keer naar mijn oma. Die luistert ook altijd. Ja. Dat is een vliegje. Oké. Okay. En ga je vaak naar je oma? Nou, op vrijdag ben ik wat eerder vrij. Dus dan ga ik daarna nog met mijn oma. Maar, die is ook al wel oud. Ja. Voor de rest heb ik wel een paar mensen op school waar ik soms mee omga. Maar dat is ook niet zoveel. Dus niet dat ik die achteraf spreek, maar die wonen ook allemaal ergens anders. Ja. Dus dat is ook wel een beetje lastig. Maar. Ja, en mijn ambulant begeleider van thuis. Oké. Okay. Daar heb ik ook aan gepraat. Okay. Dat is wel aardig. En hoe vaak komt ze langs? Twee keer in de week. Dat lijkt me wel heel fijn. Ja. Is ook wel fijn hoor, maar dan één keer met mijn moeder en dan één keer als ik er ook ben en dan is het wel fijn, want dan gaan we gewoon kijken hoe we dingen anders kunnen doen of we doen gewoon een spelletje of het is wel fijn, daar voel ik me wel fijn. Nou, dat is wel heel fijn, ja. Dat zou je dan graag anders kunnen. Dan sta ik bij je hier en is mama natuurlijk niet elke dag meer in de buurt. Nee. Wat zou je dan graag anders willen? Ja, ik wil op zich ook wel iemand
Want krijg ik dan ook gewoon ook een begeleider? En, ja. Want dan, als ik dan één iemand heb, want ik ken niemand dan, vind ik het wel fijn dat je gewoon misschien met één iemand of zo een beetje goed kan krijgen. Ja, want iedere jongen die hier komt, die krijgt ook een persoonlijk begeleider of coach heet dat. Ja. En daarmee kun je ook gesprekjes voeren wat je lastig vindt, wat je gaat proberen. Die gaat ook samen met jou dingen op papier zetten waar je aan gaat werken. Mm-hmm. En die gaat het dan elke week erover hebben met jou, of in de 2 weken, wat je zelf ook fijn vindt. Dus dat is wel één iemand die er dan voor jou is waarmee je aan doelen gaat werken. Oké. En wat zou je dan graag anders willen dan thuis? Want je zegt daar dat je vaak op je kamer zit. We hebben net ook al gezegd, hier ben je natuurlijk wel om dingen te leren om zelfstandig te wonen. Mm-hmm. Wat zou je dan graag anders willen? Ja, ik wil wel leren boodschappen doen. En ook wat het koken en al verder doen. Maar dan wel dat met hulp erbij, want dat kan het nog niet. Dus ik denk, mijn moeder zegt dat alles altijd fout gaat. Dus dan ga ik er ook zin in, hoor. Dan denk je, dan ga ik wel naar mijn kamer. Ja, dus dan trek je eigenlijk een beetje terug. Ja, maar ik heb er geen zin in. En dan heb je dan Danny ook nog te spelen. Ja, Danny was je broer. Ja. Dat is wel een beetje druk. Ja. Nou, en dan denk ik, laat maar, dan ga ik wel naar boven. Maar dan moeten ze mij ook gewoon laten. Want dan... Het is knap dat je dat weet van jezelf. Ja. Er zijn ook nog momenten wanneer het thuis wel goed gaat met mama? Je zegt, ik doe alles fout. Als ze er niet is. Want dan, als ik dan wat moet doen, dan is het er niet, dan lukt het me altijd wel. Okay, en zo zie ik dat dan niet. En wat lukt er dan? Dan kan ik bijvoorbeeld wel de was opvouwen. Maar dan doe ik het gewoon op mijn eigen manier. Wat knap. Want als mama zo op mijn vingers kijkt, dan word ik helemaal gek van. Dan denk ik, hou ik niet van. Dan denk ik, laat maar. Oké, maar wat knap, want je vertelde het wel, dat er wel zelf dingen lukt. Ja. Dus je kunt was opvouwen, wat lukt er dan nog meer? Ja, koken heb ik ook niet zoveel hoor. Hoe is koken dan? Dat gebakken zelf. Oké. Okay. Dat lukt me wel. Maar het is wel moeilijk om voor meerdere mensen, voor mezelf lukt het dan wel. Of dan een keer een broodje frikadel maken of zo. Okay. Nee, goed, daar zouden we. Dat is wel heel knap, want je geeft ze net zelf aan dat er toch wel dingen lukken. Ja. En iemand wil niet weten dat op de huis zit. Maar mm-hmm. Die dingen die wat minder goed gaan dan, daar zouden we je bij kunnen helpen. Ja. En dan zouden we samen met jou kunnen kijken wat je ervoor nodig bent. Ja. En hoe we dat dan gaan doen. Ja. En dan dingen leren hier. Ja. En heb je nog hobby's die je graag doet? Niet zoveel eigenlijk. Iets wat je leuk vindt. Ja, een computer vind ik wel leuk. Ik heb ook een tablet, doe ik spelletjes op. Oké. Ja, gewoon op elkaar. Heb je nog andere iets samen met iemand? Of? Nee, ja, dan gaan we soms zondag wel eens een keer wandelen of zo mee, zo met mijn moeder. Maar met mijn oma doen we dan wel eens een kwartet of zo. Oké. Een beetje van die oude spelletjes wat die oma's allemaal leuk vinden. En hoe vind je dat? Nou, gezellig. Je houdt ook wel een beetje van gezellig aan. Jawel. Ja. Maar wel bij de mensen die ik ken. Als je mensen al weet. Maar goed, daar zouden we ook naar kunnen kijken. Mama of oma zou je best wel even een keertje langs mogen komen. Omdat je daar heen gaat. Zodat je iets leuks en gezellig kan doen. Ja. Dat mag hier ook allemaal. Nou, dat is wel fijn. Ja, het is niet zo dat je hier zit dat je al die mensen niet meer spreekt of ziet. En wij vinden het ook juist belangrijk dat je ook leuke dingen blijft doen met de mensen die jij goed kent en waar je prettig bij voelt. Ja. Wat zou dat doen? Maar hoeveel mensen wonen daar dan? Nu hebben we 6 jongeren. Oké. En dan heb je je eigen appartement.
En dan hebben we wel één gezamenlijke kamer waar nou, de eerste weken zul jij vaak misschien nog samen met ons eten. En als je steeds meer leert zelfstandig koken, dan kun je er ook voor kiezen dat je bijvoorbeeld 3 keer met ons mee eet, of 2 keer alleen. En dat is ook per jongere afhankelijk, wat je zelf prettig vindt en hoe ver je al bent. Dus je hoeft niet altijd alles samen met andere jongeren te doen. Hmm. Want ik hoor je ook wel zeggen dat je het wel prettig vindt om af en toe even op je kamer te zitten, even met rust te worden gelaten, dat is ook prima. Het is geen groep meer waar je alles samen moet doen. Gelukkig, maar dan hoor je ook wel eens dat mensen vanuit school op een groep wonen. Nou, dat hoef ik niet hoor. Dus nee, dat is dit niet meer. Nou, ik hoef ook niet zoveel. Laat mij maar gewoon altijd wonen, dan komt het wel goed. Nee, maar dit is wel fijn om te horen. Ja, dus je hoeft niet per se. En misschien zit er wel een leuk iemand bij, daar kun je ook gewoon mee afspreken. En aan het begin zul je ze misschien iets vaker zien, omdat je dan ook nog samen eet. Mm-hmm. Maar uiteindelijk ben jij er ook voor jezelf om dingen te leren. Samen met onze hulp, samen met onze hulp van oma, mama. Of je vader noem je, dat je die ook wel fijn vindt. Ja. En die zou je ook nog bij dingen kunnen helpen. Ja, als ze dat willen. Ja, ja, dat zouden we dan. Ja, of samen, of wat jij ook wil. Gaan we kijken wat jij prettig vindt en wat we daarin kunnen doen. Ja. Heb jij een beetje een helder beeld van wat er gaat gebeuren? Of zou je nog iets graag willen weten? Ja, nee, het is wel goed volgens mij. Ja, dat is ook allemaal wel vuur. Allemaal nieuwe dingen. Wat wel goed lijkt, dat ik misschien ook een keertje bij jou thuis kom, met, samen met je ambulant begeleider, zodat we ook kunnen kijken wanneer je dan komt. Of dat je misschien een keertje komt kijken al. Zodat de stap niet in één keer zo groot is. Nee. Ja, dan kan ik jou ook een beetje leren kennen. Kun jij ons de locatie zien? En je kamer misschien. Ja. Zou je dat fijn vinden? Mag dan mama er ook bij? Ja, dat mag. Nee, het is goed te doen. Dat. Nou, dan heb ik in ieder geval een beetje een beeld van wat je graag zou hier zou willen leren. Mm-hmm. En waar je hulp van kunt gebruiken en wat jou goed kan. Ja. Dat gaan we ook allemaal, dat schrijven we hier op en nemen we mee. Ja. En dan ga ik ook met je ambulant begeleiding over hebben. En dan gaan we dat samen met jou overleggen hoe we dat verder gaan doen. Ja. Oké, is goed. Ja. Nou, we gaan nu. Weg. Oké. Ja, dan ben ik wel even voor een afspraak samen met je ambulant. Ja. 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 Oké, bedankt.